Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne en Rusland. En ik moet tegenwoordig zeggen en Rusland, want ook daar is het nu natuurlijk oorlog door die inval van Oekraïne in Rusland. Nou, daar in Rusland, daar loopt die inval voor Oekraïne nog steeds goed, zeggen ze. Rusland heeft wel aangegeven, ja, we hebben ze gestopt en dat blijven ze zeggen, maar we zien iedere dag toch dat er weer dorpjes veroverd worden door Oekraïne. Dus daar loopt het voor Oekraïne goed. Maar ik moet er wel bij zeggen, strategisch gezien, militair strategisch gezien, heeft die inval daar, voor wat betreft de grondwinst, niet heel veel meerwaarde. Het wordt pas interessant als ze richting Belgorod gaan en eigenlijk de snelweg en de treinverbinding tussen Belgorod en Koersk weten te bereiken. Dan wordt het voor Rusland echt wel een punt om rekening mee te houden. Zover is het nog lang niet. En dus in die zin, ja, goed nieuws voor Oekraïne, maar je moet het natuurlijk wel op waarde weten te schatten. Aan de andere kant heeft Zelensky nu aangegeven, en ook de leidinggevende van het leger in Oekraïne, dat in Oost-Oekraïne de Russen de laatste dagen vrijwel geen grondgebied hebben kunnen winnen. De Oekraïners hebben daar wat versterkingen heen gestuurd en de Russen zijn zodanig verzwakt door al die aanvallen, en met name de verliezen aan artillerie, dat de Oekraïners nu in staat zijn om die Russen redelijk tegen te houden. Dan moet je wel weten, zo'n status is nooit helemaal bevroren. Als er ergens een aanval wordt gedaan, en er worden ongelooflijk veel aanvallen gedaan door die Russen. Op bepaalde plekken gewoon meerdere per dag, meerdere aanvallen. En dus er is altijd wel wat beweging. En dan gaat er misschien eens iets verloren en dan komt er tegenaanval door Oekraïne. Maar per saldo is het nu zo dat de laatste dagen in Oost-Oekraïne er vrijwel geen terrein is verloren door Oekraïne, zegt Oekraïne zelf. Nou, dat zou dan komen door de versterkingen en de verzwakking van de Russen. Nou, er is ook één ding wat ze nu in gebruik hebben genomen, dat zijn drakendrones. En wat is dat? Dat zijn drones die gesmolten ijzer laten vallen. En je ziet het dan, dat gesmolten ijzer staat natuurlijk in brand. En dat laten ze dan uit die drone vallen, daarom heet het een drakendrone. Dat komt uit Game of Thrones, daar werd zo ook zoiets gebruikt. En daarmee kan je alles wat daar beneden, dat gesmolten brandende ijzer op zich krijgt, dat wordt verbrand. Nou, er is al in ieder geval 1 Russische brigade die zelf heeft aangegeven dat ze eigenlijk alles verloren hebben. De mensen zijn er nog wel, maar alle materiaal wat ze hadden is verloren gegaan. Nou had Rusland 800 brigades, dus dan is er eentje is er niet zo ongelooflijk groot verlies. Maar het betekent wel dat die vreselijke machine, want het is natuurlijk een vreselijk ding waar brandend metaal uit de lucht komt, dat wel vreselijk effectief ook is. Hoe vervelend en gruwelijk zo'n wapen ook is, het is wel wat Oekraïne op dit moment nodig heeft. En ja, wat de Russen eigenlijk ook wel verdienen, gezien het feit dat Rusland de steden bestookt, kinderziekenhuizen bestookt, hotels bestookt. Dat is een laffe daad, het is een oorlogsmisdaad. Ja, dan vind ik het niet zo gek dat de Oekraïners terugkomen met een vreselijk wapen, maar wel wat de militairen aanvalt. Dus daar kan ik me dan nog, maar goed, ik vind het wel een afgrijselijk ding wat ze hebben ontwikkeld. Maar het is dus wel enorm effectief gebleken. Ja, als je dat dan gaat gebruiken, dan kan je die Russen daar flink mee verrassen. En dan kan dat natuurlijk wel een verandering op het slagveld betekenen. Oekraïne heeft aangegeven, wij komen met verrassingen voor Rusland. Ik denk dat die drone, dat dus echt één van die verrassingen is waar Rusland niet blij van zal zijn dat die er is gekomen. Nou, daarnaast heeft Oekraïne nog wat meer wapens ontwikkeld, maar daar heb ik nog niet zo heel veel van gezien. Maar een van die wapens zou dan ook de ontwikkeling van een ballistische raket zijn. En die zou dan in staat moeten zijn om tot ver in Rusland de vliegvelden en kampen van de Russen te raken. Ik heb nog niet gehoord dat ze hem gebruikt hebben, maar het kan al wel zijn gebeurd. Maar goed, dat zal dan moeten blijken. Maar
Ik heb dat nog niet gezien als zijnde van hey, nu is daar het bewijs dat ze dat al hebben gedaan. Maar zoiets zijn ze dus wel aan het ontwikkelen. Zo blijft dus die oorlog nog steeds veranderen en zich ontwikkelen. Niet in een goede weg, denk ik, voor wat betreft de gruwelijkheid van wapens. Maar ja, dat is toch deels vooral gekomen doordat Rusland iedere keer qua gruwelijkheid de grens verlegt. En ja, daar heeft Oekraïne daar goed naar gekeken en heeft gezegd, oké, dan doen wij dat dan ook. Het enige voordeel vind ik dat Oekraïne zich richt op het militaire doel. En ja, dat is dan nog wel te waarderen in die zin. Vond je deze video interessant? Geef een like. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl, schrijf in op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!